Drie muzikale kandidaten, dat vraagt om een liedje, hè? Vind ik. Maar je hebt, ja, je hebt je gitaar niet bij. Nee, ik ga het zonder gitaar doen. Ja. A cappella. A cappella, als het ware, ja. Nee, ik ga een lied zingen van Gijken, maar op de manier zoals Astrid het zou zingen. Ja. Met een tekst die van Sebastien zou kunnen zijn. Oeh. Ja. En het is een lied voor Geert, omdat het zijn allereerste keer is. Ja. Om hem een beetje de quiz te leren kennen. Ja, okay. Is goed. En dan zitten we hier bij die oude strandluis. Hopelijk blijft hij nuchter en warm. En ziet hij niet aan de drank van je vader. Ik ben blij dat hij daar staat. Blij dat hij daar staat. Rook jullie eigenlijk? Ik niet, nee. Nee? Ik ook niet meer, nee. Ik heb wel ooit een Zippo gehad, wel. Ja. Ja, zo'n zilveren erfstuk. Die hebben we kwijtgespeeld op vakantie, superlullig in Parijs ooit. Ja. Ik weet dat ik had hem nog voordat ik naar Notre-Dame binnenging, ja. Maar als ik eruit kwam... Ja, ik weet niet, dan moet er eens... Geert, jij bent nog mimespeler geweest. Gebruik jij veel gebaren als je iets uitlegt? Stel mij nog eens die vraag. Je bent mimespeler geweest. Gebruik jij veel gebaren als je iets uitlegt? Het is hier een beetje riddertijd, vind ik. We hebben twee narren, ja. Prins, twee prinsessen. Ja. Koning. Koning? Ik dacht draak, maar koning... Koning kan ook. Koning kan ook. Tijd van de ridders en de jonkvrouwen, zou het iets voor jou geweest zijn? Zeker. Echt waar? Ja, dat is toch tof. Stonk toen heel hard... Stinken. Ja, alles stonk toen. Ja. Maar ik vind tegenwoordig ook... We mogen van geluk spreken dat we in België wonen. Ja. Maar opeens dat je een beetje verder buiten België gaat, dat je toch ook wel kan dat stinkt. Weet. Ja, jammer, ja, het is toch wel zo. Hij vindt dat al vanaf de Kennedy-tunnel. Nee, ga je vaak in de zee zwemmen? Zoveel of dat kan. Ja. Ja. Je bent bijna verdronken, heb ik gehoord. Ja, ooit wel een keer, ja. Ja. Ja, maar ja, ooit als je als kind niet weet waar dat je moet zwemmen, ja, dat je te dicht bij de golfbreker gaat. Ah, ja. Maar plotseling doet die zee dat tegen die golfbreker en je gaat weg terug en je raakt er niet uit. Dat zijn glibberige stenen en je kunt erop verdrinken. Maar kan vriend bij mij denken, ik weet het niet meer. Ja, maar voilà, inderdaad. Jullie bijna verdronken ooit? In de ogen van Gijken. Oh. Ah. Ik ben ooit wel eens bijna echt verdronken. Ik was 3 jaar. En we waren op vakantie in Frankrijk, in zo'n huisje, zo'n typisch ding. En mijn moeder was een boek aan het lezen op het terras, mijn vader was met mijn zussen aan het spelen, dus niemand was op mij aan het letten. Ik was 3 jaar, ik kon niet zwemmen, ik had geen bandjes aan. Had er toen daar een zwembad geweest, was ik benaderd. Dus dat was echt alleen... Jani, Jeroen, twee prachtige mannen bij elkaar. Ja. Erik, ik ga je even onderbreken. Ja? Ik heb een pot mee. Ja. Nee, geen lesbienne. Gewoon een pot. En iedere keer als Jeroen een homomopje maakt, mag hij daar een muntje in gooien. En dan schenk ik dat aan Sebastien voor zijn goed doel. Ah. Oh. Ik aanvaard de pot. Ik zal daar niet moeilijk over doen. Ik heb daarnet zelfs in mijn auto even op zoek geweest naar een beetje klein geld voor vanavond. Maar dat zijn allemaal zilveren muntjes, of wat? Nee, ook 2 euro. Ik zal op het einde vanavond, ik zal het maar 10 doen. Oeh. En het bedrag overstaan. Ah, oké, okay, dat is goed. Ja. Jani, wat vind je eigenlijk visueel van Jeroen? Vind je dat een mooie man? hoe moet ik dat uitleggen eigenlijk? Er is een publiek voor. Een klein publiek. Dat denk ik wel. Jeroen, wat vind jij visueel van Jani? Ik vind Jani een hele mooie man. Aha. Dat meen ik echt. Ja. Hij ziet er wel niet Grieks uit, nee, vind ik. Maar zijn familie is wel heel Grieks. Want hij zei net nog tegen mij van... Je snor doet me toch zo hard denken aan mijn moeder. Maar ik vind Jani zijn stijl, ja, zijn persona... Ik vind het echt fantastisch hoe hij altijd uitziet. En zo verzorgd. Ik ben altijd wel verwonderd dat hij zoveel tijd steekt in zijn uiterlijk.
Want s'avonds, je ziet er toch niks van in de darkroom, hè? Nee, dat is waar. Oh, ja. Jeroen, heb jij stiekem wel eens iets gevoeld voor een man? Of ben je echt volbloed hetero? Wel, ja, iedereen die mijn verloofde kent, die weet wel dat ik 100% op zwarte mannen val. Vuile hetero. Is dat? Ja. Ja, maar dat was toch ook een beetje racistisch. Nee, dan moet je daar eigenlijk €2 bij doen. Ja, vind ik ook. Voilà. Ja. Je gaat zo arm zijn straks. Ja. Nee, we gaan ook quizzen vanavond. Ja. Wat denken jullie van de kandidaten? Ja, ze zien er slim uit. Ze zijn ook slim, ik denk. En somebody copied my look. Groenen. Ja, is goed. Ja. Ja, zijn ze ook goed gekleed? Ja, ik vind ze goed gekleed. Ik snap wel waarom je geen haakje aan doet. Dat zo typische vrouwen die wat langer zijn, die durven dan geen haak te dragen. Draag jij dat? Nee. Dat bestaat ook niet in mijn maat. Welke maat heb je? 43. Natalia heeft ook 43. Heeft Natalia 43? Ja. Oh shit, dat mocht ik niet zeggen. Wat verwachten jullie verder nog van de kandidaat? Ja, heel veel, hè. Vanavond. Astrid, ja. Dat is de mooiste en de beste sopraan van Europa. Ay, ik ken er niks van, maar dat heeft ze mij daarnet 5 keer zelf gezegd. En dan natuurlijk, ja, Sébastien is een... Ja, toen ik hem daarnet in de wandelgangen zag lachen om de mopjes van Erik, dan dacht ik bij mezelf, mijn god, wat een fantastische acteur. En dan hebben we Laura natuurlijk, en daar heb ik goede herinneringen aan, aan jouw stem. Want mijn kind heeft zijn eerste stapjes gezet toen M&M op de radio opstond. Ma. Dat is echt waar. Die is opgestaan, naar de radio gaan om de zender te veranderen. Heb je daar lang aan gewerkt, Lara? Ja, eigenlijk wel. Ik heb daar toch echt wel, denk 4 afleveringen volledig voor moeten bekijken om de beste lach eruit te krijgen. En dan, ja, maar met die fidget spinner. Erik heeft ook ooit eens heel lang aan een heel grappige film gewerkt. Hè? Lag jij wel eens fluo? Nooit. Maar ik vind dat wel bizar, want als de wetenschap bewezen heeft dat je door fluo meer ballen kan pakken, ja. Waarom zit jij hier dan in? Oh my god! Sebastian, spreken ze Duits? Nein. Nein. Keine Anus. Hey. Waarom zijn jullie allergisch? Vlees. Maagdenvlies. Maar die was heel snel, hè? Ben je ook ontgoocheld of blij? Ik kan maar één ontgoocheld, denk ik. Ik denk, we kunnen eens proberen. Ja. Nee, die werkt, hè? Ja. Zonder botox gaat dat beter, hè? Nee, van een homo zo moeilijk. Ja, en Jeroen, ja, je hebt een keer de woede van de korfballers echt gehaald. Ja, omdat hij gelachen had met de sport korfbal. En dat waren boze reacties, denk ik. Maar is dat bijgelegd intussen? Ja, dat zijn uw woorden, Erik. Ik heb nooit gezegd dat het een sport was. Nee. Maar dat is ondertussen wel bijgelegd. Die hebben mij vorig seizoen uitgenodigd, dat is echt waar, ja. Op een wedstrijd. Ja. En ik was daarna echt wel onder indruk van de techniek, de weinigheid en echt gewoon de spanning in het spel. Ja. Dus ik ga niet rusten voordat korfbal een Paralympische discipline. Weet je wat een basketter doet als een voertuig pakt? Nee. Korfbal. Wat vinden jullie het leukst? Netflix kijken of vrijen? Vrijen, Erik. Ik had er eerlijk in zijn, echt waar. Vrijen vind ik het tofste. Ik vrij heel vaak. Heel graag. Zelfs zo graag dat ik heb een spiegel aan het plafond van de slaapkamer bevestigd. Dan kan ik tijdens de seks kijken wanneer de Elodie thuiskomt. Jeroen, zijn jullie voor bekende merken? Ik niet echt, maar jij wel, Erik. Heb jij nog altijd een horloge van Omega? Ja. En parfum van het Ruimerke? Jeroen, ben jij nog weer een stagiair geweest? Ik niet, nee. Maar Jani is ooit ontslagen als stagiair, omdat hij dronk op het werk. Hij werkte toen op de spermabank. Oh. Je
Oké, ik zal er nog wat bij doen. Die was goor. Oh. Ja, of iets anders. Ik heb ook tinnitus, ik hoor krekels de hele tijd. Ja? Ja. Ik zou gewoon je haar eens wassen, Erik. Bij mij vallen die er altijd uit. Die koptelefoontje. Je hebt geen last van fluittonen. Hè? Moet je fluittonen gewoon voorspellen? Maar de Game Boy, dat was in 1990, vanaf 1990 heel populair. Dan Rubik's Cubus, Pokémon-kaarten, nog steeds even populair. De Viewmaster, dan Flippo's, enorme rage tot iemand zich erin verslikte en stikte. Mijn oma is in zo weinig gestikt. In zo'n Flippo? Nee, een Viewmaster. Heb jij wel eens meegedaan met van die hypes of rages? Ik heb wel een Game Boy gehad. Heb je een Game Boy gehad? Ja. Ah, oké. Okay. Mijn buurjongen. Over wat droom je dan? Of droom je niet vaak? Oh, de regular stuff. Ik bedoel, wat is de regular stuff? Vliegen, geen broek aan hebben. Niet die kent. Het podium op moeten en een hobo solo moeten spelen. En dan zeggen, maar ik speel geen hobo. Laat me maar rust. Maar toch zo. Zo die dingen. Ja, dat heb ik nu nog echt. Een homo-solo verstand. Sorry. Nee, sorry. Hobo. Ja, ja, ik heb het gehoord. Ja, ja, ja. Instrument. Ja, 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 ja. Homo, het instrument. Ja. Eerst heb jij dat ook, dat je zoiets in je mond steekt en denkt, weer 2 euro. Weer 2 euro. Nee, ik ben eigenlijk tevreden met de gewone dingen des levens. Een spiegelijtje bijvoorbeeld. Meen je? Ja, vind ik echt lekker. Jij eet geen dure dingen? Of jawel. Nee. Soms koopt hij van die grote pot caviar. Ja, jawel. Daar gaan we het toch niet over. Dat begin jij weer. Ah, maar dat is toch waar? Ja, dat, is, ja, maar dat moet toch niet iedereen weten? Ah, ja, okay. Wil je weer verniet caviar krijgen? Je hebt tanden laten doen, hè? Ik heb mijn tanden laten doen. Hij heeft ze laten verlengen? Ja. Hij had ze van die kleine chupjes. Ja. Die werden altijd korter en korter. Ik zeg, dat kan ik nou beduren, dat ik geen tanden meer. Dus ik kan het laten verlengen. Ja. Goed gedaan, hè? Ja. Wat bedoelde verlengen? Ja, als je kan laten zitten. Dat kan. Dat kan allemaal, Erik. Ja. Ja. We gaan kijken of het wel degelijk Geert Verhulst is. Ja, dat is hem, ja. Ik weet het. Ja. Ja. Allee. Oh, hoe is dat? Ja, maat. Ja. Tik, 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 tik. En die liedjes die zo mee gaan. Tik, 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 tik. Nee, pas op. Maar ja, mannen, dat was dus voor het programma waar wij mee bezig zijn. James ook. Ja, en ik de battle. Dus, ja, de battle. En dat is, pas op, dat is dus niet teppen. Dat is Irish dance. Dat is Irish dance. Ken Michael Flatley? Ja. River dance. Ja, dat ben ik. En Gert heeft geen haar op zijn benen. En dat is niet geschoren. Die heeft gewoon geen haar op zijn benen. Gert? Een beetje. Nee, nul. Niet. Echt. Een beetje? Zo wat dons. Zo een beetje dons. Dons. Zo. Dons. Zo een beetje dons. En dat was in zijn garage. Ja, maar je moet niet over met een privé beginnen. Nee, ja. In een keigrote garage. Het is echt voor al die auto's daar binnen te rijden. Echt een, je hebt toch een heel grote garage? Ja, ik heb een grote garage. Ja. Eigenlijk, een beetje, echt, als je daar binnenkomt, geloof je niet dat dat een garage is. Dat is echt ongelooflijk. Ja, maar ik ben daar geweest. Ik ben in Oost-Aankerken. Ja? Ja, ik heb er 1 nacht gelogeerd. Ah ja, daar. In de garage? In, ja, nee, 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 nee. Nee, maar dat is ook een heel grote logeerkamer. Ja, als ik begin, dan ga je ook al. Maar dat is wel waar. Alles is groot bij u. Ja, ongelooflijk. Ja, oké. Okay. Dank je wel. Ja. Doe maar voor met de quiz, Erik. Dat is waar, hè? Ja, het is waar. Ja, ja, ja. Nee, ga je wel eens naar festivals, Sebastian? Ja, ik vind dat wel tof. Ah, okay. Wel aangenaam. Vind jij het ook tof, Bart? Ja, we gaan wel regelmatig naar festivals. Serieus, ja? Ja. Waarom? Ja, je wordt er toch heel vaak aangesproken. Zeker als mensen gedronken hebben. Ik ben een keer moeten gaan lopen. Ja, wij zijn op Tomorrowland ook een keer moeten gaan lopen. Ja. Toen hebben we aangesproken wie er deunen zat lap. Dat zei jij. Weet het toch? Hey, ja, ja, okay. Je kon je hier ook zijn. Ja, Erik. Ja. Ja, voor de ene keer dat ik nu eens gedronken had. Ja, trouwens, de eerste keer dat ik gedronken heb, was met u. Hè? Hoe oud was ik toen? 51 of zo. Hoe oud was ik toen? Ja, 6 jaar geleden of zo. Ja, zoiets. Ja. Ja. Omdat hij Gert niet kon overtuigen om mee te doen. Dat was het. En Gert zei van, als je een keer met mij gaat drinken, dan doe ik mee. Ja. En dan gingen we daarna naar de kermis in Veunen. Toen was ze al goed beschouwd. Ja. En toen vroeg hij zelf aan de mensen of dat zij niet met hem op de foto gingen. Echt wel. Nee, gaan jullie wel eens naar een muziekfestival? Verschrikkelijk. Nee. Het festival is verschrikkelijk. Je staat er allemaal op een hoop. Als het te warm is, dan is het te heet. Als het regent, dan staat in de modder. Je moet aanschuiven te drinken, aanschuiven te pissen. Je moet aanschuiven. Ik vind het verschrikkelijk. De hel. Ah, ja. Hel. Maar in je pretparken moet je het ook aanschuiven.
Maar ja, daar ga ik zelf niet naartoe. Hè. Nee, maar ja, ik denk toch dat je alle attracties een keer... Ik zit toch niet op alle attracties. Nee, een pretpark is K3 niet, hè. Connor. Connor, ja, ja, inderdaad. Connor Rousseau. Het is een beetje een verrassende voornaam. Nou, zijn bijnaam is King Connor op Instagram. Oh, yeah. Echt waar? Ja, dan is er iedereen heel gelukkig aan het kijken naar die foto's. Dat ik wel de queen zijn dan. Ja, het is mooi een mooie man, hè. Laat ons eerlijk. Ja, ja, ja. Maar wist je zijn naam? Ken je zijn naam? Nee, hij kon er niet opkomen. We gaan natuurlijk ook quizzen vanavond met als nieuwkomer Flor de Claire. Wat verwacht jullie ervan? Het enige kind waarvan ik zeker ben dat echt in de zak van Sinterklaas heeft gezeten. Hoe gaat het Riek verheugen? Het gaat zeer goed met mij, meisje. Ah, ik heb zo'n pijn, want ik heb je gemist. Wat zeg je? Welk klein woordje dat blijkbaar bijzonder populair is bij rappers, zoeken we? Lil. Lil. Inderdaad. Lil is een afkorting voor Lidl. Hè. Als ik een rapper was, Lil Erik. Ja. Ja. En de bekendste rapper in België, Lilian Saint-Pierre. Amai, ey. Was ik er ook nog een, dat programma van die twee rappers vroeger op VTM, was dat nu? Ja. Ah ja, Lil I en Marleen. Komen jullie goed overeen met broers en zussen? Ik weet het eigenlijk niet. Ja. Welke contactverbod, dus we zien elkaar niet. Ja. Ik wel, ik heb twee broers, daar komen ze heel goed overeen. Ja, serieus? Familie is ook superbelangrijk, vind ik. Ja. Dus ik kom niet alleen goed overeen met mijn broers, maar met eigenlijk de hele ruime familie. Alle mannen in mijn familie hebben een baard of een snor. Ja. Sommige vrouwen ook zelfs. Ja. Echt. Tante Rita. En die heeft dan ook nog eens zo'n enorme... Dat is aangetrouwde familie. Dus dan, ja. Die heeft een enorme neus ook, tante Rita. Dat is echt... Als je die op haar twee wangen wilt kussen, dan is het sneller als je langzachter bent. Nee, en dan zeker met die emoticons. Daar word ik onnozel van. Ja. Mijn moeder die staat daar verder in dan ik, dus die gebruikt dat continu. Ja. En laatst bijvoorbeeld was er zo... Ik moest 's nachts filmen en ik had dan twee uur moeten overdraaien. En mama vroeg van hoe was het? Ik zei, ja, twee uur moeten overdraaien, dit en dat. En eerst stuurt hij een treintje. He, ik had gezegd, zit in mijn auto, dus stuurt een treintje. Ik had zoiets van, is dat voor iets raar? Er is toch geen file in het midden van de nacht? En dat. Ik bel mijn moeder en ik zeg, van, ja, waarom stuur je een treintje? Maar stuur ik nu toch geen treintje? Ik zeg, heb je een treintje gestuurd? Dat is de locomotief. Ik zeg, ja, en wat is dat? Hij zei, ja, loco, hé. Alsof het niks is. Loco. Ik vind het ook stresserend. Je hebt zo WhatsApp-groepen. Ja. En je kunt heel gemakkelijk iets verkeerd doen. Ik zat in een groep. Ik werd uitgenodigd voor een groep. Er was een begrafenis. Met een aantal mensen die niet uitgenodigd waren voor de koffie achteraf, omdat we niet bij de dichte familie horen. Hadden zo'n groep, tijdelijke groep gemaakt om dan af te spreken om ergens anders aan koffie te gaan drinken. Dus die week, ik word ook uitgenodigd. Ik zeg van oké, ik kom ook mee. En daarna maak ik de fout van de groep te verlaten. Ja. Ik dacht, er is afgesproken, dus nu is er geen probleem. En dan zaterdag was er begrafenis, ik kom naar die begrafenis. En dan waren er dus mensen echt kwaad op mij, of toch op zijn minst viesgezind, omdat ik de groep had verlaten. En die pastoor begon er ook over. Ja. Ja? Zo nog midden in die mis. Hij heeft ons te vroeg verlaten.